Kijk hoeveel mensen aandacht willen, maar ik focus op de money. Ik ben Mr. Ray Charles. Ik kijk niet naar jullie kukke guys, is een raas. Voor meer geld, get him some. Grill in mijn bek, dus elke lach is een glimlach. Shine. Paka, Keis baby. It's your boy, nigga. Ik had een man uitgenodigd. Tijdje geleden heeft Keis me uitgedaagd om op battle met me te doen. De naam is Negative. En ik denk dat een paar mensen van jullie hem wel kennen. 5, 6 van jullie. Hij irriteert zich aan bepaalde aspecten van mij. Aan wat zou ik niet weten? In ieder geval, ik heb die man uitgedaagd. Dus als je uit Oost komt, dan ren je niet weg wanneer mensen je uitdagen. En die man vindt hij is groot en zo, met zijn knikker idee. Ik het liefst had tegen hem gebokst. Hij wil niet boksen. Of gemoeid tijd, free fight. Maar ja, ik ben... Hij kan groot zijn en shit, maar grote niggas zijn slow, man. Dus we hebben afgesproken dat we iets gaan doen wat wel fysiek zwaar is. Wat wel leuk is. En waar je toch je ei in kwijt kan qua negatieve gevoelens tegenover elkaar. Zonder al te veel blijvende schade aan te richten. Je mag wel American voetbal met me komen spelen. Je weet toch, 24-68. Hut, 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 hut. Dus in ieder geval, we gaan kijken, hij zegt, hij gaat me bashen, hij gaat me gooien en tackelen, dat soort onzin, bladder. Terwijl die man me niet eens aan gaat kunnen raken. En eigenlijk is het ook niet helemaal eerlijk, want, wacht even. Dames, sorry voor de borst daar. Eigenlijk is het ook niet helemaal eerlijk, weet je, maar... Als die nigger wil voetballen, American voetballen tegen de boy, dan gaan we gewoon American voetballen tegen de boy, weet je. Jullie gaan dadelijk kijken wie wint. En waarschijnlijk heeft hij iets gezegd over zet je money op hem. Even een tip voor de mensen die gaan wedden. Als je gaat wedden, doe het. Dan moet je nu even op pauze drukken. Maar als ik jullie was en je kijkt naar... Wie staat dit? Zou ik wedden op mij? Zet je money niet op hem, brada. Die man gaat niet winnen. Zij slomen niggas. Plus we gaan klepjes zijn, panja en shit. Die mannen kunnen niet tegen alcohol, begrijp je? Nee, juist niet. Ben je bang? En dat is mijn afdeling. Dus voor de mensen die denken dat nigga win, lost your money. Your money is gone. Er zijn wat fans uitgenodigd. Dus degene die verliest, verliest ook wat fans. Maar dat zien jullie zo meteen wel. De eerste Nindo t-shirt voor deze motherfuckers. K-E-I-Z, aangenaam, volop me gaan. Die mannen zijn niet op level, ze kunnen even naast de baas staan. Als dit de race was, blies ik die mannen van de baan. Zo maar nu zijn boos. Ik loer alleen Keis. De rest van die team, I don't care. Ik wil Fuck een nigger wat 23 noemt zichzelf baby. Nigger is volwassen, je noemt jezelf baby. Kijk, dit is voor alle Keizer fans. Weet je, ik weet dat jullie van die jongen houden. Ik weet dat je kikke baby, hij is zo mooi, hij is zo sexy, weet je. Ik ga hem pijn doen. En weet je wat het leuke is? Watch, ik let op. Ik ga ervan genieten. Oh, Jezus Christus. Ze noemen mij de Keizer, boven de admiraal, boven dan de koning om ik hoor dat je niks hoort. Waar ik nu druk, ja. Er zit die ooggaten. Maar er zitten alleen maar rasta's voor. Hey, is goed, hoor. Even een jaar aan mij. Nummer 85. Ga pijnlijden, ouwe. Je bent in mijn team. Maar je bent ook alleen maar op. Oké, sorry. Drungo. 8.6. Hennessy. Oh, shit. Hey, guys, sorry. Nigga. Ja, je weet hoe we doen. Je weet hoe we gaan. Je weet hoe we zijn. Fuck you. Ben nu waar ik thuis hoor. Nigga is mijn dog. En ik heb zo gek als een melk voor een watershed. Boekingen ready voor als ik buiten strooi. Vol van bepaalde niggas zijn al gestopt met drinken en shit. Kijk, alleen je broer drinkt nog een beetje. Scheudereus drinkt nog. Nigga is serieus hoor. Die man wil niks meer weten van drinken. Weet je toch? Hij wil er nog een beetje nuchter houden. We don't give a fuck. Kijk daar. De kleppieste nigger ever heb ik in mijn team. De meest Spanja nigger ever is in mijn team. We hebben een andere kleine nigger, Pos. Deze man is ook niet groot, dezelfde lengte ongeveer. En daar heb je nog mij. En deze fles gaat niet uit mijn hand, brada. Mara, Keis baby. Ik kijk naar Keis TV deel 3. En sinds je toch shit van me wil weten, krijg je shit te weten. Als je wacht op de mixtape, ga je heel lang wachten. En die tape komt niet meer eraan. Maar bij slecht nieuws wordt ook goed nieuws. Dus, wat is het goede nieuws? In plaats van een mixtape, gooi ik een webtape. Wat is een webtape? En gooi ik voor jullie gewoon om de 2 weken gooi ik 1 of 2 pokoes. Gooi ik eruit.
En ik zet een mooie tracklist voor jullie. Daar staan alle nummers op die ik ga uitbrengen, maar ze staan niet op de volgorde. En ik ga jullie de volgorde ook niet uitleggen. Daar moeten jullie gewoon op blijven wachten. Dus, wat gaan jullie doen om te zien welke pokoes uitkomen? Jullie gaan me gewoon volgen. En ik neem aan dat jullie weten hoe jullie mij kunnen volgen. En als je dat niet weet, ga ik het je nu zeggen. En ga je het ook in beeld zien waarschijnlijk, want ze gaan spelen met die shit. Weet je? Twitter is het Keis Baby. Ik zie niks, maar ze gaan iets ermee doen. Het moet, die nikker zei IMP, brata. En Hives is keizerbaby.hives.nl. Die dingen gaan echt shit ermee doen. En YouTube is NindoNL. Ja? Anyways, de webtape heet De Oorzaak. Ja? Vraag me nog niet waarom het de oorzaak heet, dat laat ik jullie gauw weten. In ieder geval blijf mijn shit volgen, man. Ik heb nog heel veel shit voor jullie in petto en het is vervelend en lastig en shit. Ja, Keis Baby, Mindo, brr, ijskoud, bang! Boven de admiraal, hoger dan de koning. Noem me zelf baas, want ze weten wie ik ben. Weten wie ik ben, weten wie ik ben, weten wie ik ben. Door wie worden die rappertjes gesmekt? Laat ze rennen als een bitch en doet altijd wat je zegt, bitch. Nekka, nekka. Want alles wat hij doet, dat is ook zo nekka. Let's do this. Het doet me klaar voor die knakelaar. Had me niet even kunnen vangen, redden. Dus recht eromheen, dat weet je niet. Koude kijk. Ik zeg kicks, drums, bass, snare, spotlight aan en alle aandacht op mijn nieuwe ster. Daar midden op de dansvloer, kijk hoe ze spang doet met vrienden erbij. Gio of Keizer was aan het kijken, moetje. En ik vind het zo hard dat ik heen word. Wil dat ze van mijn handen mee komen. Niet moeilijk doen, baby, bij mij zit jochter maken aan als een echo. Kijk hoe ze daar staat zo van, mami heeft swagger als mee. En als ze mee zou komen met de Keizer, ze laten de vrienden zijn van hij verslaven dat ze medisch zijn. Ice baby, yeah. Wat? En hoe vind je het dan nu doen? Ja, het is wel gezellig hier, joh. Wat vind je van Keizer? Keizer is fucking hard. Ja, dat fucking goed. Negative folk, niggas er ook bij. Wie denk je dat gaat winnen? Ja, sorry voor Keizer met negative, ik denk het wel, hè. Ja, waar komen jullie vandaan? Zwolle, helemaal Zwolle. 3 uur gereisd, man. Ik bedoel 3 uur. En waarvoor heb je gereisd? Voor Keizer. Heerlijk, man. En wie denken jullie dat hij gaat winnen? Keizer. Wie gaat er winnen? Keizer. Kom maar! Baby, man! Jij! Let's do it, man! Cheer! Nog steeds in die bitch en I told you. Sorry mama, maar ik moet het doen. Je boy is mijn salutje, soldier. Breng niggas in de war. Gedraag me als een rotjok met 52 lines bij 101 bars. What up? Baby, breng je takai na bang bang. Nike zie me vaak in de dromen, vraag Sandman. Ik pas op die bitches alsof ik vriend van de nanny ben. En bij met zoveel barbies dat het lijkt alsof ik ken ken. Damn it man, Kijs aka Hank Moody. Melk op die bitches als in de comment je groesie. Meids willen remmen loslaten als ze rollen met de bal. Ik krijg geluk. Ik heb genoeg! Doet hij het of doet hij het? Op internet heb je me uitgedaagd voor de wedstrijd. Wie heeft gewonnen? Jij hebt gewonnen, man. Ik ben de verliezer vandaag, weet toch? Ik wil daarbij wil ik eventjes zeggen van... Blame it on the podcast. Wij speelden met z'n vieren, weet toch? Eén nigger lag gewoon de hele tijd knock-out. Op de grond. Hey. Oké. Okay. In ieder geval, ik ga het eerlijk zijn, we hebben verloren, weet je. Het was opeens klaar, ik heb geen tijd gekregen, niks. Maar we hebben verloren, weet je. Daarbij wil ik nog zeggen dat de nigger hele fucking tijd, hè. Dus misschien een paar weken lang als hij die nigger stoer te doen. Ik ga jou pakken, ik ga jou pakken. Voor zover ik weet, heeft die nigger mij niet getackled. Ik weet wel dat ik deze man heb getackled. Begrijp je? Ben je eerlijk? Zeg ze eerlijk. Ja, ik ben getackled. Heb je getackled? Maar geef je mooi ook? Als een bitch geef. Oké, begrijp je? Heb je gewonnen? Je hebt gewonnen, man. Mij ging het er alleen om dat ik jou had getackled. Oké, goed. Want je zei dat ik zou vliegen, maar dan weet je alleen op jou. Ik ben een rockstar. Ze hebben Red Bull nodig om me bij te houden, maar ze komen nooit voor.